Wat ging er door u heen toen u hoorde dat dit aan de hand was? Ja, dat is dramatisch. Een sportbestuurder in zijn vrije tijd die op zondagavond gebeld wordt en dan dit nieuws krijgt, dat is natuurlijk, daar zit je. Dat is het laatste wat je wil, ook als verantwoordelijke van een club, om dit te horen. En dat maakt het extra verdrietig en ook zeker toch voor de nabestaanden dat je, dat ze onderdeel was van onze club. Maar wat ik al zei, het was nog maar zeer kort, maar ik herhaal, dat maakt het verdriet en verlies niet minder ernstig. Wat doet het met de club, met de leden en iedereen die eraan vastzit? Ja, zeker ook toch de jonge leeftijd van Esmé, vol in het leven, enthousiast, betrokken. En als ze ook de lessen van Ginsportleider wil volgen, was natuurlijk heel fijn. Maar ja, als ze op deze manier dat ze is komen te overlijden, ja, dat wordt toch geassocieerd met jonge leeftijd die we ook veel mensen binnen de club hebben. Dus dat, wat ik al zei, dat slaat in als een bom.